Je start een eigen zaak om de touwtjes in eigen handen te houden. Geen gezeur van een baas aan je hoofd. Je eigen kennen en kunnen omzetten in opbrengst. Maar daarbij horen ook het nemen van allerlei beslissingen. Hiervoor kan je het beste een partner in de arm nemen. Zoals Assier Göktekin. Wij staan centraal tussen de ondernemers en de fiscus. Het betreft de fiscale verplichtingen die elke ondernemer tegenover de fiscus moet nakomen. Voor sommige ondernemers kan deze tot 50 aangiftes per jaar oplopen. Wij als boetkaartkantoor ontzorgen ondernemers van deze verplichtingen, zodat de ondernemer voor 100% kan zich focussen op zijn bedrijf eigenlijk. Onze werking is 100% digitaal, zodat iedereen overal ter wereld van dienst kunnen zijn en ook diensten kunnen bieden. Met de coronatijd hebben we een heel spannende en uitdagende periode. Ik kan met trots zeggen dat wij, het team, hard ons best hebben gedaan om onze klanten zoveel mogelijk te kunnen helpen en te steunen. Dus als men een nieuwe firma wil opstarten, is het best dat de kandidaat-ondernemer best een contact opneemt met een goede adviseur en advies vraagt omtrent welke keuzes dat hij moet maken in de vorm van de genootschap. Ik kan op dat moment met de adviseur bepalen welke vorm het beste is in zijn zelfstandige activiteit. Daar wij ook centraal staan tussen de ondernemer en de fiscus, is het heel belangrijk dat we de wetgeving heel goed volgen. En als er nieuwe wetgevingen zijn of nieuwe veranderingen zijn, volgen wij externe zowel interne opleidingen. Wij zijn als boekhoudkantoor Assier Göktekin, ondanks de negativiteit en onzekerheid van corona, toch positief tegemoet.